klaviertje. Die meneer zei net tegen mij van, ik ben hier alleen maar de knecht. Nou, klopt niet helemaal. Hoor. Oh. Nee, niet helemaal. Hij wil het ook inbrengen, maar hij steekt niet zo graag in de belangstelling. Oké, en wat is dit van nog? Mijn man. Oh, dat is ome mens. Minimins. Minimins. Ja. En dat is eigenlijk, ome mens is eigenlijk de Jan Veen onder de pompoenenkwekers. Ja, zoiets, zo te zeggen. Die ga je dadelijk achter de klavier zitten en... En dan maakt het die gezellig, hè. Nee, kijk, ik zal een gebeurtje even laten zien. Ja. Oh ja, 10-jarig. Ja, van mijn stel dit jaar 10 jaar. En dan dachten we... Vandaag de piano, is dat niks voor ik? Nou, daarachter wil ik best gaan zitten, maar niet te veel. Wij spelen niet. En toen dachten we, nou, dan gaan we hier een leuke piano neerzetten. Dan kleien we leuk aan met pompoenen. Is hij al gestumd? Oh, dat is gestumd. Ja, is die al? Ja, geleden. Niks meer. Volgens mij hebben we een beetje kroepolie nodig. Ja, nee. Ja, we kunnen ook een iPhone erin leggen. Dat is ook een idee. En dan Ja, met Bluetooth erbij. ja En dan nadag. er zit meer muziek in de pompoen dan in Max Adam in Ja, Berlijn. Dat zijn niet veel meer. Maar een jubileum, het tweede lustrum. Ja. En toen dachten we gewoon een leuke piano neerzetten. Dus, En dan klinkt de muziek als pompoen in de oren. Ja. Dat was ons idee daar. Ja, zo kan ze allerlei spreekwoorden maken. Hè. Ja. Nu kwam de aap uit de pompoen. Bijvoorbeeld, Ja, absoluut. of oude pompoenen uit de sloot halen. Oude pompoenen roesten niet. Oude pompoenen roesten niet. Ja. Wat hebben we nog meer? ehm, Beter 10 pompoenen in de hand als 1 in de lucht. Dat sowieso. Dat sowieso. Dat is voor ons sowieso nou, beter. maar als ik naar die pompoenen kijk, dan hoef ik er geen 10 van in de hand te hebben. Nee, niet de ene zelfs, denk ik. Want dan maar krijg ze de hernia er gratis bij. Oh ja, maar dat is voor... Wacht maar eens even aan de zijkant die pakken. Oh, sorry. Peer, pak doe even bij je bon. Kijk, dat is nog nooit op televisie. Nee, dat is Die kist is toch niet. allemaal in scène gezet, hè, natuurlijk. Jongen, dat zien wij graag. Hè? Ja, dat bedoel ik. Al werken, ja. Oh, Nee, ja. Leg maar even neer. Oh ja, dat is vast. oh, niks geleden. Nee, dat is gebeurd, jongen. Hey, Peer. Ja? Dan moet je even naar de voetjes. Ik ga je alleen maar tegen. Oh ja, dat Klopt maakt niet, wel Jans. uit. Nou, wat maar, dat maken we dadelijk. Ja? Ja, Niet zo ik heb hard. helemaal goed. Ik bedoel, dat zijn ergere dingen. Kan ik loslaten? Nee. Zit niet nog met mee? Ja. Heb je Ja, de keeper. heb je nog weer de cameraman erbij toevallig? Deze niet een beetje meer hier. Moeten we een kreekhoetenwagen halen? Ja, ik denk het wel. Er klopt helemaal niks van niet. Zijn de mensen neer? Ja. Ja, dat hadden ze op Marktplaats niet erbij gezet. Nee. Mark, als ik kijk, sorry joh. Het ligt zo wel. Oh, bedoelt je Mark van Marktplaats? Nee, Nee. Een andere Mark. Een andere Mark. Mark. Mark, wat als ze voor ons gemaakt heeft en beschikbaar stelt. Oh, dat heeft hij gemaakt? Ja. Staat hij hier eerder Jordan? Nee, dat is het eerste Met jaar. de mensen op tegenaan, nee. Deze? Ja. Zo, dit is al wat klaar. Kijk. Dat is Super. al gemaakt. Wacht maar. Kijk wat lukken. Dat gaat helemaal goed komen, jongens. Ja, hé. Hoi. Goedendag. Zo gaat dat niet lukken. Zo. Ken ik Is dat veilig voor den hond, trouwens? Als het zaakje weer in elkaar sodemietert? Kom Skip. Kom schat. Ja, zoet je dan staan op internet? Ja, ik heb geen garantie. Hond overlijdt door piano. Ja. Nee, dat moeten we niet hebben. Dat moeten we niet hebben. Hé jong, zit ze wel fijn in de schaduw, hè? Wat een beetje staan? Is Ja. maar een beetje voorzichtig met ei, want dat is niet zo van de vreemde. Oh, dan heb ik mazzel gehad. Ja, even, ja. Pak die kist Ja, en ja, dat. dat ding, Ja, oh, dat is toch ik ga wel hem een vast. maar als Mazzel gehad dat hij gegeten had. Ja, Ja. maar aan de Ja. achterkant Ja. komen zit hij. Oké, nog even verduidelijk. Dat is oude mensen en die aardige mevrouw. Die aardige mevrouw, dat is onze motorie in het bedrijf. Want zonder haar komt dat hier niet allemaal verder. Serieus? Ja, dat is een Oh, dat valt wel mee. vriendin van mij en die kan Draai die al, zelf al om. meer dan 10 jaar met helpen.
Oh, dus die had ook in de wieg gestaan van Ja. het pompoenen gebeuren. Ja. Zonder Yvonne en haar man, dat komt vanavond. Daar zit in de jury van de wedstrijd, maar we hebben ook de wedstrijd met de zwaarste pompoenen. Zeg, Dus, als je daar niet moet- daar vindt, doen we dit straks als je weg bent. Prima, nee. Nee, maar aankomen, niet meer aankomen. Laat staan. En daar komt dan ook met helpen. Maar oké, dus een wedstrijd. En dat betekent dus dat moeten mensen dan hun pompoenen hier naartoe kunnen brengen? Ja. Oh, wacht even, een stuk Max Adam. Dus mensen kunnen hun pompoen hier naartoe brengen. Ja, tot de stel- wegen. Oké, maar stel nou dat ze zo'n enorme kamazul is, toen ze achter in de hoofd, wie krijgt ze daar heen dan? Op de aanhanger, maar dat is eigenlijk maar een kleintje. Ja, niet ten opzichte van die, maar ten opzichte van de wedstrijd staat een kleintje. Ik denk dat hij als laatste zou eindigen misschien. Serieus? En ik schat het, wat zal dat wel gemaakt? 100 kilo? Zal ik even, moet ik even. Oh, maar even. Maar er zullen er misschien van 600, 700 kilo komen. Heb je zelf nog grotere? Ja, aan het veld liggen. Kijk. Ook van, Ook voor met te doen aan de wedstrijd. Deze moet Mocht wel wel kijken als ze wil. Ja, daar moet is dat wiet? Nee, dat is niet wiet. Doe eens even de priester aan moeten heen. Dus hij proot we dan over 100 kilo zoiets. En als ze wil winnen, 600, 700 kilo. Ja, En die heb je gewoon in het veld liggen. die Dus hebben niet... weer, die hebben weer in het veld liggen. De meesten doen hier ook in de kassen kweken. Wat leuk. Wat is dit nou weer? Ja, dat zijn allemaal vruchtjes die liggen door ook, dan kunnen ze beter zien. We zitten hier natuurlijk nog in een opbouwfase voor de pompoendagen, dus dat is allemaal eigen kweek. We kweken allemaal, ja, alle pompoenen wat hier dus liggen, die kweken we allemaal zelf. Alleen van die kleuren weer zo vrolijk. Ja, precies. Het beste compliment wat ik ooit gekregen heb was een vriendin van mijn mam, die was al in de 80, die kwam een keer naar de pompoendagen en Ja. die zei, ik voel me net een kindje in een snoepwinkeltje. Ja. Ik denk, dat vond ik echt wel, dat vond ik echt een leuk compliment. Ja, we doen er eigenlijk alles met. Kijk, we maken ze op. Zo'n leuke decoratie. Kleintjes maken we op. Ja, dit is weer eens wat anders dan een gezichtje uit de pompoen halen Ja. voor Halloween. Hè? Ja. Dit kan ze ook op de tafel zetten. Dat kan ze ook op de tafel zetten. Nou heb ik me wel eens laten vertellen dat als ze een pompoen op de mishoop zet, dat ze dan de grootste kries. Ja, dan heeft er wel veel. Ja, dat heeft geen Voedingsstoffen. veel voedingsstoffen. Ja. Meststoffen. Ja. Liefst wel oud mest. Geen verse, want dat is te zoer. Nog een keer. Dus niet al, dus Dus liefst de al liefst de wat mest. een jaar oud is. Oh, Ja. oké. Ja. Dit is dus een beetje ons paradeplaatje eerlijk gezegd. Dat zijn onze kalebassen, die kweken we ook allemaal. Die groeien allemaal in kassen. Ja, ik had zelf niet zo van het woord kalebas. Daar ben ik zelf niet zo... Nee, dat Nee, snap ik. ik ben blij dat ik nog snap hoor- ik ben blij dat ik nog hoor ja, heb. precies. Of we moeten hier even langs de tractor manoeuvreren. Dit is een beetje onze vuurrood. Maar zit je er nog het ganse jaar mee bezig? Ik begin in februari met het zaaien. We doen alles zelf. We doen echt alles zelf. Dus dan zaai ik die vuur en dan de andere die weer in maart gezaaid of in april gezaaid. Ja. En in mei gaat alles het veld op. Ja, en dit jaar was het wel afzien met die hitte en die... Ja, Vruchten. want een pompoen hit in het geer warm of liever niet? Ja, hij had het heel geer warm Ja? en hij had ook heel geer veel water. Maar dit jaar was alles te. Het was te. En dan gaat die plant gewoon in de stress. En dan merken we dat er minder opbrengst is. Dus had ze bijvoorbeeld normaal van een bepaald soort teenpompoenen aan een plantje, hebben ze er nu misschien 4. Oké. Dus dat is wel... Maar Ja. pompoenen is dat is ook inkomen. ja, grotendeels wel. Als ik het even splits, mijn man en ik. Ja. Ik heb altijd op een bank, dus in de financiële wereld gewerkt. Ja. En dit deed ik als hobby. Ja, en op een gegeven moment moest ik kiezen of dit minder en blijven werken, of zeggen ik stop en gewoon dit meer doen. En dan heb ik dat voor het laatste gekozen. Zou ik ook gedaan hebben. Ja, precies. Ja. Toen was de financiële crisis en de flauwekul. Even zonder namen te noemen, maar het is toevallig niet de bank van dat lelijke gebouw erachter, hè? Nee, Dat gedrocht. Nee, Oké. dat niet. Ja. Nee. En
toen zijn we eigenlijk begonnen met de pompoendagen, want ik ging ook naar tuinbeurzen en zo. Maar ja, dat is heel het gewicht, dus dan moest je al de auto voorlaaien en zo. Toen zei ik tegen mijn man, weet je wat? We gaan het toes doen. We gaan pompoendagen haaien. En toen zei hij, doe eens gek, ik heb toch geen hond naar de pompoendagen kijken. Nou ja, ene dan in ieder geval wel, maar zei ik, nou we gaan het proberen. En zo is het eigenlijk begonnen. En als je nu de foto's van 10 jaar geleden kijkt, ja, toen begonnen we pas op donderdag op te boeien. Nu beginnen we 3 weken van tevoren op te boeien. En het waren even toch wel best wel aardig wat mensen gekomen. En ja, we hebben daar ook catering erbij, dus soep. Mensen kunnen ook... inmiddels in de jaren zijn we steeds een stapje vroeg gegaan. Dus we hebben pompoensoep, pompoentosti, we hebben zelfs pompoenbeer, pompoenlikeur, pompoenwien. Ja, bij pompoenbeer ben ik afgeheukt. De rest heb ik niet meer gehuurd. Dus, maar dat kan ook aan mij liggen. Tot slot nog heel even aan de... En die man zit in de koeien? Nee, dat is van onze zoon. Oh. Ja, de 2 ponies zijn van onze dochter en die 2 koeien zijn van... en de stier loopt er nu bij omdat we geen kalfjes krijgen natuurlijk. En wat is nou die wedstrijd? Die wedstrijd favoriet? Nou, Hoe leed hij? die is van onze dochter. De groene? Ja, en die is van onze zoon. En dat van ons is een beetje mislukt, dat is Tedo. Die is een beetje ingezakt. Ja, dat is niet zo zwaar hoor. Maar dat komt omdat... ja, we hebben ook nog akkerbouw erbij, dus we hebben volop moeten beregenen. En dan is eigenlijk de verzorging van de reuzenpompoenen een beetje... Ja, op een gegeven moment is de tijd op. Hè. Ik weet niet wie dat bij u zit, maar 24 uur de dag. En dan op een gegeven moment is de dag voorbij. Dus dat is wel jammer. Als we daar iets meer aandacht aan kunnen geven, dan waren die wellicht wat zwaarder geweest. Even onder ons gezag en gezwegen. Wie gaat er binnen de familie winnen? Ik denk dat de zoon lief een goede kans mag, of niet? Of verkeer ik me dan? Ja, ik weet het niet. Ik ga er eerlijk gezegd maar even geen uitspraak over doen, want ze hebben er al ruzie over. Oh ja! Is het een dingetje binnen het gezin? Wie er jou de zwaarste heeft? Weet je wanneer het een dingetje is? Als Nou? ze op de weg zal moeten, maar als ze verzorgd moeten worden, dan zussen ze niet. Hè? Oké. Ja. Dan is papa en mam goed natuurlijk om water te geven. Dus weer is het overal hetzelfde. Maar wat En dat zijn die wat veel ook in de port liggen. Dus dat zijn allemaal rond de 80, 100 kilo, 50 kilo. hoeveel mensen verwachten? Ja, andere jaren hebben we een 1000 mensen hier gehad op die 2 dagen. Die echt gerecht komen? Ja, nou sommige Toevallig? toevallig. Sommigen die zitten dat al een jaar van tevoren op de kalender. Sommigen die zijn al om 4 voor 10 hier, want die zijn bang dat anders de mooiste bloemstukjes weg zijn. En anderen die hebben gezegd van, die weten dat het gezellig is, of die hebben het in een foldertje ergens gelezen en die denken van, daar gaan we eens een keer aan kijken. Want voor de kinderhoek is ook nog niet ingericht. Die kunnen nog een pompoentje uithalen of een pompoentje verven. Dus we hebben eigenlijk wel, ik zeg altijd van elk wat wils.